Hoi, Jinte hier. Wij zijn net aangekomen op Landbouwbad Klein-Keergeheim. Dit park ligt in Carinthië, in het zuiden van Oostenrijk. Het is ongeveer 1100 kilometer vanaf Utrecht. Een stukje rijden, maar dan zit je wel midden in de bergen. Ideaal voor wandelingen of ritjes met de mountainbike. Maar zoals je ziet is het nu winter en dat is ook super. Want je zit hier midden in het skigebied en je kan zo de piste op. Deze week ga ik leren skiën en ik neem jullie mee. Maar ik ga natuurlijk ook het vakantiepark laten zien. Blijf kijken! Dit is ons huisje voor de komende week. Er zijn 3 slaapkamers en 2 badkamers. Ben je met 8 personen, dan slapen er 2 personen op de slaapbank in de woonkamer. Verder is het gezellig ingericht. Er is een prima keuken en er is zelfs vloerverwarming. Lekker! Op 5 minuten lopen van het park huur je eenvoudig al je skimateriaal bij Intersport. Kom! We zijn hier natuurlijk om te skiën. Het skigebied rondom Bad Klein-Keergeheim bestaat uit 100 kilometer skipiste. De skischool zit direct naast het park. Je kan hier skilessen krijgen van jong tot oud. Maar mijn les begint zo, dus ik moet gaan. Doei! Deze regio staat ook bekend om de thermen. In Bad Klein-Keergeheim heb je er maar liefst 2. Lekker voor na het skiën. Wij gaan er nu 1 testen. Onder alle appartementen vind je de berging voor je skis en skischoenen. Handig! Ik zit nu in de lift en ik ga zo voor het eerst de rode piste doen.
tussen verschillende eetentjes. Eens kijken wat ze hier hebben. Je vindt hier verschillende faciliteiten. Zo heb je een kidsclub, een zwembad en een gezellig barretje, de Parkhutte. Kijk, dit is de Bolleclub. We gaan nu iets superleuks doen. We gaan namelijk rodelen. We gaan hier naar beneden en ik heb er heel veel zin in. We laten nog even wat beelden zien van het skigebied. Je hebt hier mooie brede pistes en enkele prachtige afdalingen tussen de bomen. Veel pistes zijn rood, maar er zijn ook enkele blauwe pistes en je vindt hier de beroemde zwarte Frans Klammer afdaling. Met de skipas heb je toegang tot 24 liften bij Bad Kleinkirchheim en Sint-Oswald. Sommige liften zijn iets ouder, maar ze werken prima. En het is hier bijna nooit druk, dus je kunt vaak direct instappen. Helaas zit ons verblijf bij Bad Kleinkirchheim er alweer op. Maar wat was dit leuk! We hebben leren skiën en genoten van de omgeving. En het is hier ideaal als je wil gaan skiën. Vond je deze video nou leuk? Klik op het duimpje omhoog en abonneer op ons kanaal.